Yo mensen, ben je een gedaan. Vandaag gaan we verder met Portal, deel 2. Oké, dus welkom bij Portal deel 2. This next test applies the principles of momentum to movement through portals. If the laws of physics no longer apply in the future, God help you. Goed, wat ik dus zou zeggen is... Oké, wat ik dus zou zeggen nogmaals is dat ik dit level al ken. Maar hey, welkom bij Portal deel 2. Let's play Portal deel 2. Hopelijk vind je het tof. Ik hoop dat ik niet of dat je het tof vindt, want ik vind het zelf heel tof. Goed, dan hebben we hier dus nu deze kubus die erheen moeten flikkeren. Ja. Dan springen we hier dus naar beneden. Dan. Ho. We moeten de kubus meenemen. Oké. Wat we dus nu doen, is we maken een gat hier. En gaan ze hopen dat de kubus erin valt. Hop. Haalt hij het? I don't know. Ik spring even doorheen. Kijk, nope, hij heeft het niet gehaald. Pittig balen. Ik kan geen gaten schieten als je zo'n ding hebt. Dus wat ik moet doen is, ik moet even uitzoeken waar ik dan ongeveer zit als ik gewoon recht op het randje naar beneden flikken. Nou, precies daar dus. Dan doen we dat. En dan doen we nu de kubus onder ons houden. Als we echt net over het randje flikkeren. En dan nemen we mee. You are a non-employee who has discovered this facility amid the ruins of civilization. Welcome. And remember, testing is the future. And the future starts with you. Nice. Goed, daar kunnen we op schieten. Dus hier moeten we iets naar beneden laten flikkeren. Waarom heb ik geen rode portal nog? Die wil ik ook, die is chill. Oh ja, oké, dus moeten we hier naar beneden springen. Oké, andersom als wat we net hadden. En bam. Alright. Dan moeten we dus nog eventjes daar een porteltje hebben. Zodat we ze niet afflikkeren. Hop, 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 hop. Oké. We flikkeren dus wel af. Dan doen we het met plan B. Eerst hier naartoe. En dan hier naartoe. Waardoor het dus maar een klein stukje valt. Kut. We moeten hier zijn. Zo. Oh man. Soms dan maak ik van die gekke foutjes. Zelfs bij een spel wat ik al een keer heb gespeeld. Dan weet ik wel van, oh ja, hier naartoe. Goed, nou hebben we dat dus daarboven. Dan doen we zo iets hoger. Dat lijkt me een mooi plekje. Dan springen we dus hier nu naar beneden. En dan, wop, a bam. Good work getting this far, future starter. That said, if you are simple-minded, old, or irradiated in such a way that the future should not start with you, please return to your primitive tribe and send back someone better qualified for testing. Ik ben het nog voorbij gekomen, jongen. Ik ben perfect voor het test, want ik heb deze game al 2 keer uitgespeeld. Spel! Jongen. Dus, welkom. Heb ik al gezegd. Portal 2, ik vind het een topspel. Ik heb het al 2 keer uitgespeeld en ik ga nu voor de derde keer. Ik heb geen idee wat jullie reacties op deel 1. Hoi. Hop. Oh, brilliant! You did find a portal gun! Do you know what? It just goes to show, people with brain damage are the real heroes in the end, aren't they, at the end of the day? Brave. Okay, listen, let me lay something on you here. It's pretty heavy. They told me never, never, ever to disengage myself from my management rail or I would die. But we're out of options here. So get ready to catch me. Ik ga je vangen. On the off chance that I'm not dead, the vertrouw me. I pop off this thing. Ik vertrouw. On three. Ready? Ik ben er klaar voor. 1, 2, 3. That's high. It's too high, isn't it really that? All right, going on 3 just gives you too much time to think about it. Let's go on 1 this time. Okay. Okay, ready? 1. Hop, hop. Oh, nee, toch niet. Ik dacht dat je had. I'm not dead. Plug me into that stick on the wall over there, yeah? And I'll show you something. You'll be impressed by this. Yo. Yeah, I can't do it if you're watching. Hey. Seriously, I'm not joking. Can you just turn around for a second? Tip hier lekker hoog zetten en dan gaan we echt proberen zo snel mogelijk een rondje te draaien. Woef. Really? Okay, dan. I can't do it if you're watching. Damn it. Alright, you can turn around now. So. Bam. Secret panel. Not open. Bam, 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 bam. Dan moet ik je oppakken. And off we go. So. Look at this. No rail to tell us where to go. Ja. This is brilliant. We can go wherever we want. Just
Hold on, though. Where are we going? Seriously. Hang on, let me just... En dan zijn we weer verdwaald. Dankjewel, Wheatley. Just follow the rail, actually. Oh, no. Yes, hello. No, we're not stopping. Don't make eye contact, whatever you do. No, thanks. We're good. Appreciate it. Keep moving. Lol, ik vind dit spel geweldig. Mag ik zeggen, het mag gezegd worden dat dit spel geweldig is. Heb je het spel nog niet gespeeld of nooit gespeeld? Je kan het kopen op Steam voor een eurotje of 10, 15. I don't know, het zal nooit heel duur zijn. Of je doet zoals ik, Lex Kerenbeer. Ik heb het wel op de Xbox gekocht hoor, daar niet van. Maar je kan het voor de computer downloaden via allerlei programma's, allemaal gekke maniertjes. Die ik niet ga vertellen, want daar heb ik geen zin in, want ik wil uitleggen. And she will probably kill us if she's awake. If you want to just call it quits, we could just sit here forever. That's an option. Option A, sit here, do nothing. Option B, go through there. And if she's alive, she'll almost certainly kill us. Echt, je geeft me de geweldige opties. Okay, I'm going to lay my cards on the table. I don't want to do it. I don't want to go in there. Don't go in there. She's off. Don't panic over. She's off. All fine. On we go. Okay, hier komt een mooie plot twist. Kom maar, let op. There she is. What a nasty piece of work she was, honestly. Like a proper maniac. Do you know who ended up taking her down in the end? You're not going to believe this. A human. I know, I wouldn't have believed either. Apparently this human escaped and nobody's seen him since. Then there was a sort of long chunk of time where absolutely nothing happened. And then there's us escaping now, so that's pretty much the whole story. You're up to speed. Don't touch him. Dus ja, wat hij niet weet is dat wij degene die er hebben vermoord in deel 1. Look at that, that is quite a distance, isn't it? Oh, even stil. Oké, focus op. Go ahead and jump. You've got braces on your legs, so you're all set. Although no braces on your arms, though. So you're going to have to rely on the old human strength to keep a grip on the device and, by extension, me. So do really make sure you keep a grip on me. Also, a note, no braces on your spine either, so don't land on that. Or your head, no braces there. That could split like a melon from this height. Okay, wat ik zo vertellen, in deel 1 op het einde van het spel gewoon... Ik spreek gewoon doorheen, fuck jou. Deel 1 eindigt dus gewoon... Have you been working out? Because, I'll be honest, there's no evidence on it. Fucking smoel, kan ik niet verdrinken in het water? Deel 1... We will be landing with some force, so... Stomme, laat het maar zitten. Using grip, classic grip. Ik vertel het straks wel als je stil bent. Right, let's go! Jump! What's the worst that could happen? Oh. 360! Oh, still held! Still being held. That's a great job. You've applied the grip. We're all fine. That's tremendous. Mm-hmm. Goed. Ah! I just looked down. I do not recommend it. Ah! I've just done it again. Goed. Wat ik zou vertellen, deel 1 eindigt dus met dat je GLaDOS, die robot die dus net op de grond lag, vermoord. En ja, die komt... Nou hebben we dus Wheatley, een nieuwe robot. Maar GLaDOS die... spoiler, ik kom zo weer tot leven hoor. Spoiler, 5 minuten zo. Hooguit. That says escape pod. All right, don't touch anything else. Not interested in anything else. Don't touch anything else. Don't even look at anything else. Just well, obviously you've got to look at anything else to find the escape pod. But as soon as you look at something that doesn't say escape pod, look at something else. Look at the next thing. All right, but don't touch anything else or look at anything. Well, look at other things, but don't. You understand? Mm-hmm. Can you see it anywhere? I can't see it anywhere. Tell you what, plug me in and I'll turn the lights on. Weirdly, je faalt. Ik wil hier uit kunnen. Let there be light. That's God. He's quoting God. Oh, look at that. Weirdly, je verneukt het. Pretty fine, long as it doesn't start, moving on. Now, escape pod. It's moving up. Okay. Alles gaat omhoog. No, don't worry. I've got it. This should slow it down. Oh. Makes it go faster. Ja, je hebt het verneukt. Power up initiated. Oké, dubbel glazen weer te leven. I can still stop this. There's a password. Okay, it's fine. I'll just hack. Not a problem. A. A C. Wait, did I do B? Do you have a pen? Start writing these. Power up, complete. I don't. Okay. Listen. All right, new plan. Act natural. There's nothing more. Oh, it's you. You know her? It's been a long time. Geweldig gezin. It's been a long time. I've been really busy being dead. You know, after you murdered me. You did what? Hop, ik ben neer. Oh no! No! Okay, look. We both said a lot of things that you're going to regret. But I think we can put our differences behind us.
or science, you monster. I will say, though, that since you went to all the trouble of waking me up, you must really, really love to test. Nee. I love it too. There's just one small thing we need to take care of first. Nee, we gaan uit met de licht, we gaan dood. Geen tjurf, we komen gewoon hieruit. Dit is trouwens een level wat we echt heel laat in dit hoofdstuk pas tegenkomen. Zitten we nu in hoofdstuk 2? Aflevering 2, hoofdstuk 2. Als we één hoofdstuk per aflevering zouden doen, zouden de afleveringen klaar zijn. Zo, mij zijn er namelijk 8 van die hoofdstukken. Goed, dan gaan we zo woef, woef, woef. Bam, bam, bam. Allemaal bang maken. Er gebeurt toch helemaal niks, joh. Anders zou het spel meteen voorbij zijn. En, pat. Wij overleven alles door onze longfall boots. The incinerator room. Be careful not to trip over any parts of me that didn't get completely burned when you threw them down here. The dual portal device should be around here somewhere. Once you find it, we can start testing, just like old time. Zal ik deze turret vernietigen? We gaan hem gewoon vernietigen. Fuck jou! Nee! Oké, fuck jou turret. Doei. Is er verder nog iets wat ik kapot kan maken? Nee, hè? Jammer, ik wil eigenlijk zo'n kubus hebben. Goed. Hier ligt hij. Hold on. La la la. La la la. Oké. Good. You have a dual portal device. There should be a way back to the testing area up ahead. Whee! Whee! Once testing starts, I'm required by protocol to keep interaction with you to a minimum. Luckily, we haven't started testing yet. This will be our only chance to talk. Whee! Here, let me get that for you. Do you know the biggest lesson I learned from what you did? I discovered I have a sort of black box quicksave feature. In the event of a catastrophic failure, the last 2 minutes of my life are preserved for analysis. I was able, well, forced really, to relive you killing me again and again, forever. You know, if you'd done that to somebody else, they might devote their existence to exacting revenge. Luckily, I'm a bigger person than that. I'm happy to put this all behind us and get back to work. After all, we've got a lot to do, and only 60 more years to do it. More or less. I don't have the actuarial tables in front of me. But the important thing is you're back. With me. And now I'm on to all your little tricks. So there's nothing to stop us from testing for the rest of your life. After that, who knows? I might take up a hobby. Reanimating the dead, maybe. Nice. Goed. Super tof. Klaus is terug. Wat ik dus net al zei. Wheatley is niet dood, hoor. Spoiler alert. Wheatley is niet dood. Hij leeft nog. Hij komt zo meteen ons gewoon helpen. Maar voor één of twee... Of één of twee leveltjes komt hij ons gewoon helpen. Goed, daar. Sarcasm self-test complete. Oh, good. That's back online. I'll start getting everything else working while you perform this first simple test, which involves deadly lasers and how test subjects react when locked in a room with deadly lasers. Okay. Sorry, maar deze wist ik gewoon al. Het is echt veel te makkelijk dan. I forgot how good you are at this. You should pace yourself, though. We have a lot of tests to do. Yo, we gaan ervoor. Nog meer testen. Test, test, testen. This next test involves discouragement redirection cubes. I just finished building them before you had your, well, episode. So now we'll both get to see how they work. There should be one in the corner. Hop, ik heb hem. Zo kunnen we lasers mee buigen. Super chill dat het is. En we pakken hem hier op en bam. Dit is eigenlijk als het ware gewoon wat we moeten hebben. Hop, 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 hop. Oh, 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 bijna. Bijna. Ja, we gaan er bijna. Hop, hop. Well done. Here come the test results. You are a horrible person. Nee. That's what it says. A horrible person. We weren't even testing for that. Ik ben een vreselijk persoon. Nou, bedankt Klaas, dat ik een vreselijk persoon ben. Dan sluit de video maar af, hè. Nou,
Kijkers, bedankt voor het kijken. Als je de video leuk vond, vergeet dan geen blauw duimpje omhoog te doen voor de support. Laat een reactie achter met iets, weet ik veel. Of je Portal 2 ooit hebt gespeeld, of je het wil gaan spelen, of je met een hele let's play wilt gaan volgen. Laat gewoon lekker achter een reactie. Ik ben benieuwd. En hopelijk tot de volgende keer. De volgende video is morgen gewoon al. Wow, volgende deel van dit is woensdag als ik me niet vergis. I don't know, in ieder geval tot de volgende keer. Let's go!